Opruimactie in het centrum. Tweede Oktoberfest in Venray. Het is vandaag 21 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Venray on Ice vindt dit jaar plaats op het grasveld bij de Grote Kerk. Het winterspektakel kreeg van de gemeente geen nieuwe vergunning voor het Schouwburgplein. De organisatie van Venray on Ice ligt in de clinch met de leverancier van het koelingsapparaat. Uit metingen bleek dat de koeling te veel geluidsoverlast veroorzaakte op die locatie. Met de deken, het kerkbestuur en de wijkraad Centrum is afgesproken dat het evenement voor een jaar op het grasveld bij de Grote Kerk wordt gehouden. Het grasveld wordt ook ieder jaar als kermisterrein gebruikt. Venray on Ice vindt plaats van 14 december 2012 tot 7 januari 2013. U heeft het zelf vast ook wel eens opgemerkt. Zwerfvuil in de bermen van de weg of in het plantsoentje in uw buurt. Vandaag werd er iets aan gedaan. Het is namelijk Keep It Clean Day, ofwel Hou het schoon dag. Zelfs de burgemeester deed mee aan de opruimactie. Het is geen plaatselijke actie en ook geen landelijke, maar een actiedag die inmiddels over de hele wereld verspreid gehouden wordt. Het is begonnen in Estland, 2008 volgens mij, uit mijn hoofd. En daar is het klein begonnen en eigenlijk uitgewaaid over dat land heen. En langzamerhand is het eigenlijk de wereld overgevlogen. Nederland doet dit jaar voor de eerste keer mee, samen met 4 Europese landen. In Nederland zijn er een behoorlijk aantal gemeenten die meedoen. En in dat lijstje valt de gemeente Venray flink op. Dat heeft alles te maken met het grote aantal basisscholen dat meedoet. 8 scholen met 800 deelnemers ongeveer. Daar hebben we begeleiding meegeteld, burgers, wat collega's, oud-collega's doen mee. Dus iedereen die pakt het gewoon op. In groepjes met een begeleider trokken de leerlingen de diverse wijken in om overal zwerfvuil op te rapen. Wat vind je van al die rommel zo in de straten? Niet goed. En toch ruim je het niet op als je het ziet liggen normaal gesproken? Soms. Als het goed is wel. Gooi je zelf wel eens wat weg? Soms, heel soms. Maar vanaf nu niet meer? Nee. Het is eigenlijk onvoorstelbaar hoeveel vuilnis er overal ligt. En om het op te ruimen zou je er bijna dagelijks mee bezig kunnen zijn. Nee, dat is niet mijn dagelijkse werk, maar ik zet me graag in de ochtend in om hierbij actief te zijn, omdat het belangrijk is. En ik zie dat de jeugd ook heel ijverig is om alle papier en vuil bij elkaar te verzamelen. En het oogt dan ook wel mooi in de wijk, hè? Ja, hoe komt er zoveel rommel in de wijk? Geen idee. Nou, ik denk als mensen eens wat vaker wat in hun zak stoppen als ze het kwijt willen, dan voorkomt dat ook al veel. Vuilnisbakken dragen daartoe bij. En oog hebben voor je eigen omgeving. Want ligt er veel rommel hier? Best wel. Ja? Wat heb jij al allemaal gevonden? Energieblikje, chipszakje, plastic. En wie gooit dat allemaal weg, denk je? Kinderen. Alleen maar kinderen? Maar ook ouderen. Die kunnen dat ook doen. En wat vind je daarvan? Niet goed. Gewoon in de prullenbak gooien, dat is veel beter. Staan er voldoende prullenbakken? Soms niet, soms wel. In het dorp wel hoor. Bijvoorbeeld in het dorp wel, maar hier bijvoorbeeld staat geen prullenbak. Dat zie ik niet. Maar er moet er wel eentje bijvoorbeeld hier staan. Of kan ook daar staan. Maar ook al staat er een prullenbak, dan is het blijkbaar vaak nog te veel moeite om de rommel erin te doen. En dat kost de gemeenschap veel geld. En wie gaat na deze actie nou de perkjes en de plantsoentjes schoonhouden? Wij, de gemeente, nog steeds. Indirect natuurlijk, met onze aannemers die dat uitvoeren. Kost dat de belastingbetaler nou veel geld? Ja, we zijn ongeveer €250.000 per jaar kwijt. Voor de gemeente Venray. Aan opruimkosten. Dus dat is een hoop bedrag. Ja. De Keep It Clean Day is ingesteld om de mensen bewust te maken van hun omgeving en deze schoon te houden. En dat lijkt te lukken. We hebben dit jaar dus 800 deelnemers en ik hoop volgend jaar nog meer. En dat mensen zich ook zelf aanmelden hiervoor. Maar dus, ja, wat ik zeg, iedereen zijn straatje schoonhoudt. En aan liefst het hele jaar door natuurlijk. Dan zijn we allemaal gered. Samen strijden voor een betere wereld? Zeker weten. Morgen presenteert de groep Theater op bezoek voor het eerst haar nieuwe show Spotlight. Hotel Asteria organiseert al 10 jaar deze dinnershows. Gasten worden deze avond ontvangen door Lint Steverink. De optredende artiesten van deze avond begeleiden de bezoekers naar de tafel. Theater op bezoek brengt een afwisselend programma van zang en dans. Tussen de muzikale optredens door
krijgen de gasten een 4-gangen-menu geserveerd. Terwijl de bezoekers genieten van het diner, luisteren zij naar de pianomuziek van Lex Steverink. Na zaterdag is de eerstvolgende show in oktober. In december worden er 2 speciale kerstshows georganiseerd. Oktoberfesten zijn populair. De rage is van Duitsland naar Nederland overgewaaid. In het weekend van 26 en 27 oktober vindt voor de tweede keer het Oktoberfest Venray plaats op het Sint-Anne-terrein. In tegenstelling tot vorig jaar is het Duitse evenement nu echt in oktober. Waarin we eigenlijk dezelfde sfeer proberen te creëren als vorig jaar. We hebben dezelfde tent met dezelfde Duitse aankleding. En ja, dat merkten we vorig jaar al aan de mensen dat de sfeer ten goede kwam. Willy Geermes zorgt voor de sfeer en praat het programma aan elkaar. Dit programma bestaat uit verschillende Duitse slagermuzikanten. We hebben dit jaar de Rosenthaler, we hebben Danny Christian, we hebben de Schintaler en we hebben de Powerrose. Vorig jaar waren veel bezoekers verkleed. Ook dit jaar hoopt de organisatie dat de feestvierders hun lederhozen weer uit de kast halen. Kaarten zijn verkrijgbaar op de website of bij Café de Uitmarkt en Supermarkt Plus in Venray. Dan nog het weer van het aankomend weekend. Zaterdag is er eerst veel bewolking met kans op motregen. Geleidelijk zijn er overal brede opklaringen en stapelwolken. Het blijft op een lokale bui na droog. Het wordt 's middags 16 à 17 graden. Zondag is er veel bewolking met later kans op lichte regen of motregen bij een matige oostelijke wind. Het wordt ongeveer 18 graden. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond wordt een herhaling van De Passie van uitgezonden. Zondag om 7 uur 's avonds kunt u kijken naar het weekoverzicht van de journaals. Een prettig weekend.